belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Volgens de voorzitter van de Kamer van Koophandel van Curaçao, Billy Jonkheer, moet de overheid meer doen om de belastingdruk te verlagen. Voor veel bedrijven is het een enorme last op Curaçao. Jonkheer reageert op de bekendmaking dat Costules haar deuren gaat sluiten. Hij verwacht niet dat op korte termijn meer grote bedrijven zullen sluiten, maar zegt wel dat veel bedrijven het lastig hebben door de enorme belastingdruk. Santa Maria Food Center is gisteravond overvallen. Daarbij is geschoten. 2 klanten zijn gewond geraakt en moesten allebei naar het ziekenhuis voor behandeling worden gebracht. Eén van hen is er ernstig aan toe. De politie onderzoekt de zaak en is nog op zoek naar de 2 overvallers. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Verzekeraar Nagico heeft 1 miljoen gulden uitgekeerd aan een slachtoffer dat in 2019 een dwarslesie opliep na een ongeluk op een boottocht. De man viel op een ongelukkige manier tijdens het varen met de powerboot. Dat veroorzaakte een dwarslesie. Na een eerste behandeling werd hij naar Nederland vervoerd voor verdere behandeling en revalidatie. De man kan niet meer werken en alleen lopen met hulpmiddelen. Het slachtoffer stelde het watersportbedrijf aansprakelijk voor de schade en uiteindelijk is de rechter daarin meegegaan. Muriat de Bruin, directeur van het Curaçaose Toerismebureau, ziet veel uitdagingen voor 2023. Tegelijkertijd ziet hij ook veel mogelijkheden. De Bruin wil vooral de bevolking meer betrekken bij het hele toerismeproject op Curaçao. En volgens De Bruin zal er ook nog steeds worden gericht op grote markten als Nederland, Amerika en de derde grootste markt, Colombia. Er gaat sinds enkele dagen een video rond op sociale media waarbij een oma een kleinkind mishandelt met een riem. De video is schokkend en heeft tot veel ophef geleid op sociale media. De Extra meldt vandaag dat de politie de zaak ook in onderzoek heeft genomen en contact gaat opnemen met de familie en gaat uitzoeken wat er precies is gebeurd. De directie Risicobeheersing en Rampenbeleid Curaçao is begonnen met een enquête. Die kan worden ingevuld via de website van de overheid. Met de enquête wil de directie te weten komen wat de bevolking van Curaçao als grote mogelijke risico's voor het eiland beschouwt. Wat zijn volgens de mensen de grootste rampen en risico's waar we ons op voor moeten bereiden? Dat is de centrale vraag, aldus Leslie Ver van de directie Risicobeheersing en Rampenbeleid. Voor de tweede achtereenvolgende maand hebben leden van de CEPC een gebed gehouden voor de poorten van de raffinaderij. Ze bidden voor een heropening voor de raffinaderij en daarmee een betere toekomst voor alle mensen die werken bij de raffinaderij. De Curaçao Energy Petrochemical Cooperative vertegenwoordigt alle oud-werknemers van de raffinaderij. 2023, het is al begonnen. Wat kunnen we qua toerisme verwachten voor Curaçao? En wat is de rol van het toerismebureau? Voor ons is de rol is natuurlijk het promoten van Curaçao als een bestemming. We doen dat heel graag in alle markten, in al onze focusmarkten. En ja, 2023 gaat een jaar worden weer van meer werk, meer werkzaamheden in de toeristische sector. Het ontwikkeling van onze toeristisch product, maar ook heel belangrijk de promotie van het eiland in onze primaire markten. Natuurlijk Nederland, onze grootste markt. Daar is heel veel werk aan de winkel, maar ook de Noord-Amerikaanse markt die ook heel belangrijk is voor ons, die we echt heel quick wins kunnen uithalen met meer toeristische, meer promotie en ook
constant werken aan meer airlift vanuit Noord-Amerika. En niet te vergeten, de Zuid-Amerikaanse markt, ook een heel belangrijke markt voor ons. De Colombiaanse markt is de derde grootste markt voor ons in 2022. Ook in 2019, voor de pandemie. Dus ja, we hebben heel veel werk aan de winkel. Heel veel zin in. Gezamenlijk met alle collega's hier bij CTB gaan we ons best doen om meer promoties te doen, om meer toeristen te halen naar Curaçao. Heel mooi. De Chata, sprak ik gisteren, die noemde 2022 een topjaar. Wordt 2023 ook weer een topjaar? Ja, het wordt hard werken in 2023. 2022 was inderdaad een echt een mooie topjaar. Onze doel voor dit jaar is ook hetzelfde te behalen en meer. Dus dat is onze streven voor dit jaar. Zeer de directie risicobeheersing is begonnen met een onderzoek, een enquête om ons risicoprofiel van Curaçao te vernieuwen, te verbeteren. Wat houdt dat in? Dit proces is een proces die moet plaatsvinden om de 5 jaar. Het eerste risicoprofiel is van 2017 naar 2022 en dat moet conform de wet bijgewerkt worden. En dat is het proces die wij nu mee zullen starten. De bedoeling is, aan de hand van de enquête willen wij heel graag van de bevolking weten hoe zij risico's beleven. Waarom? Omdat de informatie van de bevolking over de risicobeleving ook een factor is over de risicoperceptie hier op het eiland. En aan de hand daarvan kan je in het risicoprofiel verwerken welke informatie voor de bevolking in welk gebied dat zouden moeten weergegeven worden. Maar ook hoe ga je nog effectiever de bevolking informeren. In onze vak noem je dat risicocommunicatie. Ja. Dus die de enquête, de informatie in de enquête die de bevolking invult, krijgen wij dat soort informatie, zodat we nog efficiënter en nog effectiever ook voor de bevolking kunnen werken. En daarbij is het belangrijk dat de bevolking het weergeeft zoals zij het voelt. Het is dus niet gebaseerd op cijfers, maar meer ook op gevoel wat de bevolking zegt. Het is sowieso echt het gevoel. Hoe kijk jij als bevolking tegen risico's? Ik geef je een voorbeeld. Als je de eerste versie van het risicoprofiel zou bekijken, doorsnee van de bevolking vond orkaan een risico. Maar als je doorvraagt, meneer, wanneer was het orkaan hier op het eiland? Mensen, effecten van orkaan heb je wel. Ruwzee, hevige regen. That's it. Maar geen harde wind. Dus dat is belangrijk dat de bevolking dat ook mee. Er is in de vorige versie van het risicoprofiel vanuit de bevolking, vanuit de respondenten, niks gezegd over besmettelijke ziektes. Nee. Kijk wat COVID heeft gedaan. Ja. Dus dat zijn allemaal zaken die je in een risicoprofiel moet verwerken om het gevoel van de bevolking ook daarin mee te nemen. Dat is belangrijk en het is ook belangrijk dat veel mensen meedoen aan de enquête. Dus. Zoveel mogelijk mensen meedoen, hoe beter je een beeld hebt van de doorsnee van de bevolking. Dat betekent ook dat als je acties onderneemt richting de bevolking, ook dat het informatie ook gaat landen bij de overgroot deel van de bevolking. Waar kunnen mensen terecht als ze de enquête willen invullen? Dat kan op de website van gobierno.cw/enquesta/DRR. Je ziet het automatisch op de website van de Gobierno. En dan gewoon invullen? Gewoon invullen. Het staat ook in verschillende talen, dus het is makkelijk. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.